Ai mensen, die demo corrigeren was aan in grond tapu. Ik denk dat ik in een contradictie aan Surinaamse volk. Ik zeg het altijd, ununawa hoigri. Jullie zijn een heugelachtige volk. Als er een volk, dan een volkszang, ebribi volk in hoigri, roddelen, negatief praten over anderen. De man afsap je bakagron, de man afsap je ma, de man afsap je pa. De man etakwasan gewoon volgens sa de man edenki. Alles met etakwa naar de dingen. Waf de bigi wan sa de man etaki. Ote skoutu for me. Ote oeyer tak skoutu for me. Toch? Ik ben de 50 al gepasseerd. Toch? Ote oeyer tak skoutu for me of RBT mishandel me. Ote asan dat comfort. Ote oeyer taki mi op een strafdossier na lanti. Taki ik ben een crimineel. Ik ben aangehouden. Mi kot om mijn straf. Ote oeyer asan dat in a Libi. Ote oeyere asan samsa nanga asan fu a skoutu. Toch? Sambeb sa nanga asan fu 17 februari. Ote wa RBT man nak me in a Libi. Oteng mi tak de man se legi skoutu. Commit me. If de skoutu op versta u doe een klacht tegen den. De politie heeft me nooit mishandeld in mijn leven. De politie heeft me nooit geslagen. Het is nooit voorgekomen. Wat toes mij tak wat toe gosa nanga de tingi kaulo wezi. Tak skoutu for me. Ote usap mi le crimineel in grondtapu. Ote usap mi so. Tak wa lo kasalango tingi. Mi sana smasana next. Smasana binyaf nyang. Smasana niet eens wat tip min op denk dat vrouwen op tien usap fadit wat ze te eten moeten te denk op een usap if dat vreed voor vreed. E was mij tak wa lo kadon sani. Ote usidak mi nanga skoutu na feyanti. Ote usidak minanga lanti na vijand. Ik heb politieagenten altijd als mijn vrienden. Ik ben bekend geworden door apisivu als staking. Dat is alles. Maar tak minanga skoutu na vijanti. Het is nooit voorgekomen in mijn leven. Hoe ga naar rechter go zoeken strafdossier voor mij. Tak mina disi kot om een jaar straf. Voor nog nooit. Dus even blafwa toe kazan nou tingi tap FB en me sana pina man sana bi kafnya te di opo pinas masana bi ka dena next ina kalibiniti is wa kabai sigri misera des manate tak negatief abrami jullie kennen me niet. Ik ben een strijder, ik ben een oprechte strijder. Lik van Assam Sajaso, minogo koskoutus hebben niks met me gedaan. We loer me ka uno ma fen me omdat mina wa kon man. Hoe denk maar wat domme. Zeiden me mim go fitanga skoutu, zeiden me go doen salanga wa skoutu. Zeiden wat hebben ze met me gedaan? Zo kawe taki, tak RBT mishandel me. O tende ma do asanat nanga me, e uma pima ere. Uma pima zei tak de kasalanga omofo. Tak mina straf ma of mina crimineel of dat na soort sani. O di wa kabre kere, me sanas masana bi nyaf nyang, el brami. E uma tak mi san boy, uma. Ai mina wa oprechte man. Ik leef oprecht. Mina kulturu me do. En allemaal san saptak me do kulturu mine leerma do ogri. En mine leerma fu feta mine dima obia fu feta nga skoutu. Mine dima obia fu go furu. Mine tekisma vrouw. Mine mek kroi. Mine mek visi. Asan sabe saf mina nga skoutu. Ano wa RBT man. Na wa ma fu narco. Na wa ma sabe wa do stoer. U verstaan, maar verder mina nga skoutu nooit abtrobi. Kan du no be sabi do sap tide. Kan du no be sabi do sap tide. Iemand uwan sabi da wo sabi. Ik kan maar op een knopje drukken. Ik voel me zo roetak heerja e blauw of heerja e grijs. U no be sabi. Altijd mina nga skoutu dem na mati. Te me aksi mi alalis in een foto. Of pe, wat heb je zo met de politie? Zo kawe aksis ma. Ugo ala de schoolpost zou lukken mina nga de kel abtrobi. Nooit heb ik ruzie met de politie. En tegendeel, afas van hem en hoor me, moet ik me aanstellen. Eigenlijk moet ik ruzie zoeken in de wereld. Ik moet ruzie zoeken met mensen. Want ik heb vele agenten die achter me staan. Inspecteurs, boom voor me afkati. En tegendeel, maar ik me moet stel me aan. Parlementariërs, maar nanga hoogwaardigheidsbekleders, man nanga money, sa lukumi nanga wa iPhone positief. En tegendeel, maar ik me moet stel me aan. Maar dat ben ik helaas niet. Ik ben een eenvoudig persoon. Mego je hebt steun van zaak aan een andere keer, maar op pina ik keer me. Ik heb mijn huis, ik heb alles. Toch mego staak. Dus dit is maar zei dat negatief, dat kill bij mishandel me.
Asan sa we wins Jimmy, e draait te kutin du su lesi baka. No wa mane fas mi, omdat mi ne du ograngas mam ne wisi mi na bakru. Sa no, say taki kasala. Ik heb zin om even live te komen. All eyes on me, ik ben belangrijk. Als ik niet belangrijk was voor DTV en als ik niet te aanzien was, denk ik niet dat DTV mij zou naderen. Ik ben niet aanzien. Weet je waarom? De mens grootste vijand is de waarheid. En ik zeg het elke dag. Ik kan don san sa we leg uit. Hoe denk ik dong. Hoe denk ik scoren voor dong. Man na niveau. Ik ben een man met niveau, ja. If je na niveau in het een koulo villa. Als je geen niveau hebt. Te ja niveau. Was massa op niveau. Net aan ma. Was massa op niveau. Dikke egi fundering. Abouwe egi oso. Temel luku bepaalde comments op Facebook. Dat je maar inleg uit dat die man is jouw type niet. Nu heeft DTV het stukje van mij geïntroduceerd. Waar hij met mij in gesprek is gegaan. Ik was 17 februari aangehouden door de politie. Uit opdracht van de regeerders. Ugo Kostjan. Ugo Kost Brunswijk. Ugo Kost Desma sa effectief kom op die de reti. Uno say kosi, mi tegek ba amoro saka volk fu grond tapu. Dis nasranamang. Sentimentaliteit. Na santi kijk hier. Uno na santi, uno na doti. Die wan torie fu derel, fu DTV e doe de ronde in. Tak amana ho. Alles zo bij kosetu. Uno kos derel tu, fu DTV. Tirena de we play jompo jing. Derel na mi mati, uno be sabi. Ama na journalist. Ama mag stel mi den vragen. Dat luku des massa etak luku ama niveau. Dat derel is lasting. Ik ben een voorbeeldfiguur. Als jullie het beter weten dan mij, waarom komen jullie ook niet in opspraak? Waarom als er iets misgaat in dit land, komen jullie ook niet in opspraak? Waarom doen jullie dat niet? Jullie durven het niet, omdat jullie hypocrieten zijn. Mijn Surinaamse volk, jullie zijn hypocrieten. Ununa tu ede sneki in a contradictie. Tirena de, we kruisig mi. Nooit mi kiruma, nooit mi teku vrouw, nooit mi broko koinu oso, we kosmi. Isa me yepi. Nanga kurturu, samboy def dede. Usap omen me yepi. Lukutaki, a volk dis na leki ka. Die a barber bek bopo na Holland. Konjaso, Saden doet de Foma Barber. Er zijn investeerders die willen komen in Suriname om te komen investeren. We draaien Margot die de buitenlandse investeerders. We draaien Margot die de man. We plegen corrupt. Als je dat Suriname win wat award. Een award sasrana winnie. De meest corrupte land ter wereld. Geen enkele landen willen zaken meer met jullie doen. Dankzij jullie mentaliteiten. Die trauma ik mop of Holland. De maandag komen nooit meer in Suriname. Toeristen komen hier in Suriname. Ze worden beroofd. Mensen in Nederland. Ze gaan zitten aan business naar UNO. Toch? Eigen familie. Zou we doen? We plegen verraad. We joteresma. Trama esel monik mopo na Holland. Fusma bouw oso die den jaso. Aannemer mek foto. Die wan trasani. Ugride die desma money. We ando desma. Teresma konjaso. Dat desma eshisana a gedrag fusrana man. Tirena de die derel interview me. Voor DTV. Oye sa we tak no. Zogenaamd udenama sei. Die atori ben doe de ronde. Tak amana. Tak ama doe dat nanga finke. Allemaal bij Pirate TV. Den bij La Famang. Tirena deed daar maar interview me. Ik ben een man met niveau. Kijk die koude niveau die ik heb. Zien jullie mijn niveau? Dit is mijn niveau, ja. Minanga unu anasem. Mina een man aan niveau, ja. Ongeschoold, toch heb ik het beter dan jullie die geschoold zijn. Sakas, zijn jullie. Mesoru aladena verstaan en verstaan. Temina wa domang minobo absam aptide. Konmang, no absa doma dis abi. En me soru no tak mi go straight di mi para brada. Na mi para sa. Trawo ko aks me otemina para. Mi bigisma mo pa para. Mi naf geboren in para fu de wan para mang. Want Togo Holland. We go no lok studia Holland go lek de wet mag go. Togo lek de wet mag go. Sa we do no. Toch Togo lek de wet mag go. 3 day we draai u tongo. We tro Holland mang. Toch?
Politie doet sani we kruisen gaan man. Fama na wan crimineel. No de toep. Politie na nga pepi feti. Sa we doen nou. We kruisen pepi no die politie. Zogenaamd ube lop politie. Bardo ben bank money juja sin stranang. Ube play loba man. Dama sroto. Zou doet hij na dee. Zou doet hij na dee. A VP Ronnie Brunswijk. We kosa man. Fama na wan kou. Maar uno sa koni nooit notron president. Amana wa kou mama tron president. Amana wa kou mama na wa aannemer. U kos bouta dak bouta de ongeschoold. Pa de tide na de. Bouta doe om met Sanji Sranang. Jullie zijn ondankbare in dit koude land. Toch? Sibrano doe sani abraga wan tra politieke partij. Sa we do. We kruisen gaan maar. Plotseling amano of amano para mamoro. Ono sila ku ilak ultu edesine roko buina kondredisi. Uneshi. Uneshi. Benny Miranda, wansan mitamang, ube play de fan famang. No de, alla mij kruisen gaan man. Zo zijn we, a vloek voestranang, het is zwaar. We hebben een vloek in dit kaland. Toch? We hebben een vloek van uitschelden en neerhalen naar elkaar toe. Zo zijn jullie, dit land is niet een paradijs, het is een paradijs van de Suriname is geen paradijs. Suriname, het natuur van Suriname is een paradijs. Maar de mensen die in het land wonen, we zijn hypocrieten en satanisme. De duivel hangt boven Suriname. Waman afdoen san nangono in a contradictie voor zo'n kosing. Mina waman nanga niveau ya. Tem no be de waman nanga niveau. Da mi no bo absam aptide na dei. Da pena mi obya me let kandra da me begi den bigi wang. Mi bribi ja. Lukuja. Tomah kong, lukuja. Mina wa mananga bribi. Mina wa mananga niveau ya. Isa busede. Omdat mine pleeg corruptelijk unu. U verstaan? Mine septema ko wasami. Mine pot pus watra fu porma in de relatie. Toch? No een familie neko was nami. Dat me zoet faya fu broko mang nanga vrouw. Of me zoet faya taki familie moest vetanga de schrevi. Natuurlijk nee unu ano mi niveau. Omdat mine deal nanga drugs. Mine smoko mine dringi. Mi ano uno niveau nee. Mine ando te dei oppo. No mano kako te mi tak me actie soft. Of me go drink soft. Of me ga buurvrouw of buurman go suku soft. Of zo toe. Nee. Natuurlijk mine ga uno ano wa niveau. Omdat mine doe de kasansa uno e doe in grond tapu. Mine doing. Lek fare school tu da pede ma e doe de roko. O te oere tak school tu pot mi plat. O tu yere tak mi doe sani. Dan ma straf dossier na rechter of de sandati. Alla massa e probeer fu kom op in a contradictie. Die eleti. Ik sa apwa tu tingi kosmang. Da meestal im lukudes ma say kosi. Ze hebben zo wonen met de ouders. Trouwen na bika. Ze hebben nooit hun verstand gebruikt om hun doel te bereiken. Maar ze leunen op andermans zweet. Dat zijn we in dit land. Lek van de man fu para. De man kom op nono de. Om fu awa leti sanaf de man leti. We ko kar de man. We kos de mano. Usi dat blakka man. A vloek zal dit op onulek nengre. Sheng. Niemand wil iets voor jullie betekenen. Omdat de man saptak nengre no lop nengre. Me bedankt des masang go staak tire na dei. Deze afzijde me bedankt kunu. A doti fu para. Na wan kuliko puren junu. Dus u wina feti. U yere. Unu pot u doti na strati. Wa hun dus stani ko puren junu. Dameka puren junu. Ik ben niet op een tour. Maar mi soru tak mi koni morunu. Lek fa asan sajaso. Nanga aboy. Tak wam chin trobi de. Fu enanga askoutu ek was ni mino shasan bung. Mi apwa interview nanga inspecteur. Wa groep etaki atru, wa groep etak anotru. Dan mag ik niet negatief beoordelen. Want het stukje heb ik niet gezien. Maar jullie op Facebook, jullie hebben het niet eens gezien. Dan stel u op Asana blaf voor jullie. Je moet kijken. Sa epsana brokopondo. De meesten blakkamang. Dede. Brokopondo. Luku sanbe sana paranam. Het moment sa wan blakkamang. Ik kom op die eleti. Luku tak na wis wasi blakkamang. Meestal ekosi. Luku tak te wan feti sranang. No wan tra volk ne steun na zaak. Luku ome ingi de jaso. Nauwelijks wat toen om kong. Albina de mabe protesteer. De mabe protesteer na Albina. Voor de leti. Omdat desma e feti. Dat desma no op fire. Watra no de.
Ala de sana des ma feti va pis dati. Ese stang verdang dat de mana juka, dan de juka na disi, dat we kosi, dat we kos president. Sei um kosamang. Sei kosmang. Toch? En waarvoor ben tron koning? Mine zeker ubotak trafasi. Jullie zijn misgunners naar elkaar toe. Jullie zijn misgunners. Amoro wan frobe takasani naar wan de radiostation. Taki gado mek wan fout amek blakamang. A jeslek mi wan jides maleti. Ala seipe blakamande nooit asanego boom. Ala seipe blakamande fout. Dat wan taki soeka onderzoek. Jullie moeten onderzoek doen naar jullie zelf. Iets klopt niet. Er is iets mis met ons. Er is iets mis met ons, like Ningre. Doe onderzoek. Wat san ne klopt. Wat san ne klopt. Afvallig disi ulop kosisma. Jullie zijn negativisten naar elkaar toe. Toch? Even mensen, wat is die autosleutel? Die telefoon chargen. Jullie zijn negativisten en hypocrieten naar elkaar toe. Alla sepe blakkamang, wan kom op die leti, worden ze bestenen door hun eigen mensen. In de meeste gevallen, die adoti de na parajaso olanga, toch? Deze no ben de feni, dotwagi no ben de feni. At moment dat is magono in opspraak, voor fedji de leti, sade doet die na die. De kruisig desma, dan heb je desma na yap yapi, dan na blakkaman disi, dan na dati. Waarom zijn jullie zo in dit jongen? Waarom zijn jullie zo negatief? Zeg me, het lijkt alsof jullie bezeten zijn door de duivel. Mensen schelden Flo uit. Mensen schelden me uit. Nooit wat deed me accident jang. Ik word uitgescholden door vele mensen. Nooit wat die me accident nyang. Samsa omdat me vet waar rechtvaardig feti. Omdat me gewoon waar rechtvaardig, pardon, waar rechtvaardig strijd. Die me eigen volk. Dus ik ben Surinamer. Ik ben Surinamer. Maar als iets misgaat in mijn land, dat dien ik te zwijgen. Zijn er met de wan blakkamang, wan proberi, voor bereik wan doel in a Libi. Hier ben altijd negatief te. Wat is die? Je moet kijken. Alla sepe blakkamang. Ik ko in opspraak. Sepe blakkamang ik ko in opstand. Toch? Im lukutak na. Tereman kong. Ajet lek de mij vinden leuk. Fuko kier nengre lek de srefi. Ajet lek we vinden leuk. Sana een probleem in a kondre die si jongen nengre. Ze zijn een nengre in grond tapu. We zijn nergens geliefd. De Hindustan mag ons niet. De Chinees nog minder. De Japan, ze houden niet van ons. Ze houden helemaal niet van ons. Omdat ze weten dat we hypocritisch zijn ingesteld. Je ziet bepaalde mensen kennen me niet eens. De no sap mi boto, de no sap mi stuurman. De no sap mi kaptein. Toch? Maar men is steeds bezig mensen neer te halen. Tak deral ano minifo. Deral ano minifo nee. DTV ano minifo. Omdat ik heb altijd een grote omdat ik loop niet op mensen ruggen om geld te maken. Minoko kos deral. Minoko samang. Ik ga het niet doen deral of afamaning. Ik ga die man nu uitschelden, want jullie zijn bezig ons tegen elkaar op te zetten. Lek sa de man doen aan powisi en aan pepi. Ubige luku at top. Je hebt mensen die zich uitlenen om mishandeld te worden, dus ze worden misbruikt door het top. En dat doen ze ook met de politie. Toen de politie in opspraak was, in opstand was, heeft de politie de weg gebarricadeerd. Waarom heeft Chan RBT ook niet gestuurd voor de politie? Gaan ze zeggen, Flo, je praat dom. Toen de politie de wegen daar hebben gebarricadeerd, heeft de regering wel naar ze geluisterd. Want de gewapende machten zijn in opspraak gekomen, in opstand gekomen.
Dan was er gelijk een oplossing. Toch? Maar het is maar zonder wapen. Ego protesteer. Worden dezelfde personen gestuurd naar arme volk. Dat maar ik kon schot en zoet naar lucht toe. Is het nodig? Waarom loopt de politie van tegenwoordig niet meer met gummies? Als aan zijn karbaletta. Als aan voor 1987. Die man met weg met bouta. Na gummi ube kies no bakasei. Ube kies gummi no bakasei. De scoot kon aan gummi. Als aan dat net termoro. Terema economie ik ko sutus makiri. Maar niet allemaal zijn zo. Maar je ziet dat de wansa abroedu naar de anu. Flakakba. Als je lekt de man kong. De mij een lukie je ziet obla dat je shikiri in bepaalde man de ai. En a top sabi dat de misbruik de chimporti scout boy. Dat de chimporti scout vrouw. Sano abib sano ab noa uitweg. De man ab noa uitweg. De man doet dienstweigering. En je ziet dat als stoerdoener rijden in bepaalde ding. Want in een familie amabi kunu. A her familie bij Kiris Magba. No amai transkoutu. Zij de kamoudu. Alala yorka owakanga man. Wat de man even een leuk. Voetek man libi. De man heeft vergitak no wama no konftrostong. Mi no konftrostong. You no konftrostong. Maar na arrogantie e play de baas. Mi tapen ja man. Jullie willen morgen van vertellen dat ik uno sam doanga man. Inoshi dat kaskoutu. Sabe du. Abe klap flow. De kruik gaat de water in tot die barst. Jullie weten mensen goed op te hitsen tegenover elkaar in dit land. Maar het lukt niet bij mij. Voede maar hits me op voor mij go fit na mi blakka brada. Of mi go fit na mi Hindustani brada. Of mi go fit na mi Japanese mati. Het werkt niet. Ik ben niet te koop. Dat meestal in luku de man sa ek kost me. Ik heb het 10 keer beter dan jullie. Trawa fusa op money na lai ugo serie of na roof ugo roof. Trawa funu san bereik wan doel. Na ondergrond, na ome kwai udu, fuko gudu. Mine respecteer no wa gudu man. Trawa na smade kiri, trawa na offer de offer. Trawa e play go set business. E roof e kiri, gudu tap trama baka. Dat tine na de wa kon vergelijk mina nga trawang. Mino delek unu. Mina wa krimang. Ete yu kring i bigi. Mij luki tak i lelijk i dis i dati. Obia oso go luku misa persis pe grandpa beri. Temi kon mi obia oso. Temi presenter fu sorisma o me bumi du na gron tapu. Yeli uno ma dua bu samidu. Wats masa be def dede sami yepti de na dei. Ze zijn me dankbaar. Tesa no mitunu blafo jullie anders. Tesa no mitunu wela obia roko samedu. Ano so soji borgu. Skoutu srefe kami. Omdat na libisma je jepi. Maar te omitu aan bepaalde niveau vooral op Facebook. Dat we wat kosisma. Uno sabas ma kapte, uno sabe stuurman. Maar we kosamang. Weet je waarom? Flow praat veel. Omdat Flow de mensen ogen open maakt. Hij schudt jullie ogen open. Hij wakkerunu. Dan op naar de negativisten. Me kon een cultuurprogramma. Is sorisma hoe het werkt in het cultuur. Niet eens daarmee zijn jullie tevreden. Maar desma zijn kopier bellen op FB. Desma zijn me kwam nog grap naar de soort sana op FB. Dat accepteren jullie wel. Maar iemand die FB, Facebook nuttig probeert. De mataki, ik probeer Facebook nuttig te gebruiken. En positief te gebruiken. Het is ook niet goed. In de negativiste ogen. De mens is slecht. Satan. No e wakananga tutu. Satan na yu ati. Satan adi dibri na yu ati. Neerhalen. Negatief praten over anderen. Dat zijn jullie mensen. En ik zeg het vooral mijn zwarte ras. Ik zeg het elke dag. Vooral mijn zwarte ras. Temi dede mino wa troning remoro. Dan mag lever commentaar. Soms had mi tak mino wa blakkamang. Omdat me sheng. Door a gedrag sa u abi. Luko langa den doti de jana para. Nooit ushi wan deze.
Nooit ushirak de man mek moeite. Zij de instranang. Te was maar eerst uit de hand lopen. Oplossingsmodellen komen. Waarom? Deze regering is bevlekt door de duivel. Er zijn zwarte wolken boven Suriname. En de topduivels die in de regering zitten, ze misbruiken de kleine man. Ze gebruiken hun wapens om elkaar te vermoorden. Sma even mis ina kondre. Te taki ina kondre disi. Het is erger dan die bouta ben de aan de macht. Luku die bouta ben de president. Na ome mij kost bouta. Nooit wat de isi dat de sadis no ben gebeurd. Dat je ziet dat a president is kost dong. Eerste zand sama seti na wa lustige team. A eerste zand sa president is seti na wa lustige team. De ma kost Brunswijk. De mij kost Brunswijk. Alla fasi mama na wa nengre. De mij kost ama dama na koutere dama na disi. Uloba sani we wa tek kik. Allemaal wa play Jolanda Wassenaar. Allemaal wa play Edwin Jeffrey. Het staat jullie niet. Allemaal wa play Rowey. Wa play de communicators. Jullie komen soms op FB dat mensen moeten lachen. Het staat jullie niet. We want te kik tap man. En bisa na porti man. Pina man sana bi kafnyang. Loop liever commentaar tap trawang. Lek van Sibrano dape amate kwa keus. Ik ga die man nooit uitschelden. Lek van Dada nga dodo dape mino kost de man. Ik ben niet zo ingesteld. Dan de man akou. Allemaal sa etaki. Sinds arregeren die kost dong. Fu eleti. Dan je wan pis wat toe 100.000 SRD. Of wat ki dusun dala. Zijn ze in staat. Fu kirisma. Fu offersma. Hoe gevolg de euro life. Hoe ik had het gezegd. Goed met Suriname. Suriname is bevlekt door de duivel. Allemaal betek je kwalijk. We no bouta no demo. Mi denk dat strana bo kombuno. Die de man bij actie tijdens Bouterse regering. Allemaal maar weg met bouta. Omater de actie. Voor zes regering die skosdong. Omater omesma de man die skirikba. Is omesma de man die skirikba. De mij misbruikt de scoutboy. Naar de scoutmeisjes. Ze worden misbruikt. De politie van tegenwoordig weet niet meer hun handen te gebruiken. Alles wat ze doen is gelijk op hun trekker. En ze worden ook beschermd. Door de top. Omdat ze opdrachten krijgen door de top. Om mensen te vermissen. Om op weerloze burgers. Kijk dat dit was gezegd. Optreden dit was 17 februari. Ik was daarboven bij met de waarheid. Daarom, die me deed op en 17 februari naar plein. Die me vrienden Trangas, was DTV ook daar. Die me bonga plantje bak. Hebben ze het stukje van mij, ze zijn het gaan bewerken. Hebben ze dat gedaan, hebben ze het in kaart gebracht. Dat ik eigenlijk ook een criminele gedrag heb vertoond daar. Alleen maar om me op te pakken. En dan sturen ze meer dan 30 mannen. Om jou te komen arresteren. Terwijl ze het anders konden doen met een briefje wanneer je moet je aanmelden bij de politie. Maar alles wat nu in dit land gebeurt, sturen ze de RBT. Alles wat gebeurt, sturen ze wapens. Mensen hebben wapens. Is het nodig? De politie kan alleen maar met een gummi komen. Dat is om eens maar olong. Allemaal sa ekong. De me pot de anu tapa trekker. We vergiet taki na wasra na mang. Tak a broeru sa we wapur na usref anu. Na usref is ching. We vergiet tak wasra na mang. We fene lui drop jeng. Sarana ekri a jeng. We fen taka madong. Sa we zijn met goede mentaliteit. Waarom zijn we steeds bezig elkaar neer te halen in dit land? Wat is die vloek die op ons rust? Vooral op mijn eigen zwarte mensen. Er is altijd een probleem tussen de blakkamangs. Weten jullie waarom? De Saramakaners voelt zich anders. De Okaner is een ander blakkamang. De Paran is een ander. Amatawai is 24 maand. En zolang uno chara oplossen dat kon, tak u wina wang. Mina be overal
Mi abe over a taal. Mi abe over a wiri. Mi abe over a buba. Mi no abe over a taal. Mi abe over a buba. En dat irriteert me. Ik kan lekker thuis blijven. Ik hoef niet te gaan. Om te gaan te betogen. Mi afgo. Maar ik doe het voor mijn volk. En mi ne zoeken steun naar politiek. Mi ne go beggy politiek. Maar mi ne go pier mi bellen. Vele van ze zijn effect. Ze worden en gewoon op kantoren. Alleen maar om een functie te vinden. Andere woorden misbruik. En gewoon op kantoren. Om een functie. Om een positie. Boele boel. Naai naai. Om op je verhoging. Zeep zangen libis maar naar grond tapu. Ik zeg het. Ik ga het nogmaals zeggen. Wat in Amerika is gebeurd. Moest in Suriname gebeuren. Wat if Amerika, Florida is gebeurd? Suriname krijgt zo'n beurt. We zijn slechte mensen. We zijn negatieve mensen. De Surinamer heeft eenheid. Dan komen ze met krokodillentranen. Komen ze met krokodillentranen, komen ze zogenaamd huilen. Tak ayo was goed. Maar te uda libi van Libango srefi. Una respectie voor al die kulturu. Una respectie. Money is play you de baas. De Surinamer is makkelijk omkoopbaar als het om geld gaat. Tegenwoordig mag je niet meer protesteren. Mensen schelden je uit. Ze kennen je niet eens. Die Miranda Beboen, Junu toch? Daar gaan we via pay. Zou wij doen nou man? Ten je op een FB. Je is van wij kosten schrijven. Is het nodig? Is het nodig? Die was staken in de EBS voor Leo Brunswijk. Zou doen. U probeer kosi. No wa vrouw wa mek moeite no voor trouw president. We kosi toe. Zeef sango in a contradicie. Hoe is dat nou uno aba probleem? Hoe is dat nou dat uno aba is dus de meeste mensen worden misleid door de duivel en ze worden geleid door de duivel. En als u niet meedoet met hun negatieve denken, gaan ze jou in een hoek drukken. Omdat apisifu negatief, afvoermoro apisifu positief. Dat is ons probleem. Dit is jullie probleem hier in dit land. Ik ben niet bezig met de politiek, maar ik ben bezig met de realiteit. En dat is jullie grootste problemen die jullie hier hebben. Men schrijft, Luku Daryl vind me. Sa Daryl vind me. Daryl aan mijn niveau. Daryl aan mijn niveau, nee. Ama studeer. Hoe de journalist. Mano journalist. Maar van ma kokot wa luku na mi. Mi kan tegen precies safe sananging. Even ma kokot wa luku na mi. Mi sa fama afo bening. 100%. Nanga ne fan na kedo pong. Suma koni. Mi dong. Ma mi sa precies pe grandma berry. Mi dong. Maar te was ma konami. Dat mi sa precies tam heeft sana 20 jaar geleden. Dat mi dong. Mi ano uno niveau nee. Zij kost mi. Tangi fubuna koja. Dat zijn jullie mensen. En voor bij kon moromi. Ubo sabu geschiedenis moromi. Mine lezen uit boeken. Maar temi go in mi odani. Tem go in mi dofo. Dat sa precies. Sambep sananga yu. Da suma dong. Suma koni. U koni ma tem kap garofes uno sap suma mi. We kotu bigi kos niet op FB. Uno sap mi boto. Uno sap mi stuurman. Uno sap mi kapting. Maar if mi wan sap san voor uno me sap gewoon. A machti dat gado Jimmy. A krachti dat gado Jimmy. A wijsheid dat gado Jimmy. Als ik iets van iemand wil weten, weet ik het gewoon. En me wan sap voor een libis man no de. Me go in mi dofo. Me sap you san gewoon. Maar mi ne doing. Omdat objan of you na spitjai ni. Mabakasi. Zodra ik no kisa opdracht doe ik het niet. Maar ik vind het wel jammer. Dat me luku wat toef de jap japi. Ogo tak tak derel. Den go hits me op. Om luku tak so lang a DTV. Interview asma. Bakarat skote koning. Mi tegen dat de journalisten woestrana ze zijn dirty. Ze zijn dirty. Deze zijn verschrikkelijk dirty.
De dirty rate. Plotseling als journalisten aan belangstelling. Ja, dat is para. Maar zijn de mannen bij huis aan huis. Die para best meer zo. Het was ver voor ze. Maar terwijl de heren want wat torie dat binnenland, dan weten ze wel te gaan. Is het niet ver? Maar para is ver voor jullie. Maar dat jij weer swing. Na ja airport de. Ja opolani de en opesaka. Dat we met de regeerders, de biganuman, en hits de pina volk, en porti volk tegenover elkaar. Uno fetanga mugo fetanga chan. Ano Jimmy u stem. Ugo fetanga Brunswijk. Ugo fetanga Amoxie. Ugo fetanga Joggi. Ugo fetanga Belfort. Ugo fetanga parlement. Uno go fetanga mi. Ano mina VP. Ik zit niet in een politieke organisatie. Ik ben geen president van het land. Zijn we slaan de bigima over. Sa e pino nu. De man sa e creëer. Ogri in a contre. Dat uno e vet na usref onderling. Dat de man de in de airco camera e lafunu. Van we mek usref belachelijk jana para. Dat de mij tek kik nou tapu. Want san bef sa da pena piki saron. Uit opdracht voor de bigiman. Dat de kirwan op chimang. Zonder gong. Dat de bigiman e misbruiken e karkunu kono tapu. Dat we vinden leuk. Dede na fu ala ere. Alas mau dede one day. Dede anof mi wang. Dede na you. Dede na you ma. Dede na you pa. Wa ini was ma di kong. One day fu kong na one day fu go. Dat a day fu go. Te wo go uno sabi. No was man met op materieel. San samen. Ik ga het ook niet meenemen. Maar mi wan soru dat uno na hypocriete in dit land. Jullie zijn de meest campus bij. Bardo doe om een boedje nu. U free tama money toe. Tama bij bank money. Trawa na binyang. VPM mek moeite junu. U denkt dat Brunswijk lai money moro de gudu kulisan dit ja? VPM doe. Toch we kosamang. We free van man. Om een nyawe voor de man toe. Tere mij die bouwt bij praat pakket. U aloma bij pier de. Dan ga hier de go tek pakket. Na her debe play loba man. Une si dag na nengre. Is sellout nengre die nengre. Waarom zijn we zo in dit land? Waarom? Omdat we tak Nederlands. We lekten met mijn bakka zeiten nou. Te wa blakka man tak wasani une bribeng. Te wa wet man tak wasani wap wel respect daarvoor. Omdat afa ineste volk sa eko in afspraak na blakamang. En te you eko je taki. De naf denk tak na wat tramo bar sanji. Trawa lelijk. 10 lees moro you. 20 lees moro you. Mama denk amere wa marek X amo beledig you. Of mama denk tak ik dat anu. Kana ma winu apchi surubet 100.000 ame virus lelijk don chata. Imsap. Jullie worden misbruikt. Jullie worden misbruikt. Hoe ai oppo eindelijk blik blakamang. Alla de man. Sana takma in a contradictie. Lukutak de me hetsu op tegenover elkaar. Ote hoe ai oppo. Nooit mi doa ograng oma we kosmi. Omdat doen maar delek mi. Dat is alles. Ik heb mijn verstand gebruikt. En ik heb mijn toekomst gebouwd. En op toekomst zal ik bouwen. Dat je me ouro dei. Tramai sen mi go roko. We roko toch hoe sami abi. Dat betreft nog aan roko. Jij we roko nou na next. We roko. Dat la yang apai man. We roko jaar in jaar uit we was hem karoko. Toch hoe nog maar bij wa oso. Toch hoe nog maar bij wa wagita contant. Toch hoe nog maar doe deze dat we cost flow. Temi je pisma me je pisma na een lobby. Ik ben geen negativist. Hoe denk dat gewoon hits me op tegenover Gerald voor DTV? Ano zo lafa ma toe. Amano bulu nooit maar we kosa ma toe. Ze ma toe toch? Mi ano kos mi kosa man. Mi jibi meaning. Ma uno sabe piru kosa man. Utakino uno. Uno manga mi boy. Mi a deleke wi.
Ik daag geen mensen uit. Maar het geestelijke, positieve geestelijke die mij beschermt tegen het negatieve van jullie. Dat doet jullie vreselijk pijn. Het doet jullie vreselijk pijn. En daarom ben ik na abatoog die de bakan nadape. Je ziet dat qua lof ding. De draai de gwebron ding. De bron. Omdat de shit kan je voor kring de mindri ding. De bakroef de no matan pemide. De yorkaf de no matan pemide. Qua lof. Temi go mindri bepaalde sma. Je ziet de go en jan ding. De viertaki ei. Ze zijn negatief ingesteld. Mino do niks aan de travail draai de fesden takangami. De mekchuri. De kosmi. Zot ogri mi doen aan onu. In grotapu. Next. Maar we kosmi. Mine nyafu maar we kosmi. Ik flikker op man. Wat plaatsgevonden heeft in Amerika. Moest hier gebeuren. Is het klaar met jullie in dit land? Suriname is geen gezegend land meer. Suriname was gezegend. Misschien tijdens de jaren 80, 70. Maar nu niet meer. De duivel heeft Suriname overgenomen. En laten we het uiteindelijk niet ontkennen. Suriname wordt geleid door de Satan. Suriname wordt geleid door Suriname in zijn macht. De duivel heeft Suriname in zijn macht. En de duivel bepaalt wat nu in Suriname. Maar wie denkt dat de duivel is? Na umaniri, u gedrag naar elkaar toe. Adi dibri no abi tutu. Ubo fati. Nadat na dibri. Sa elibin unu. En daarom met taki. Wa defu go nanga wa defu kong. Mano walibis mano kirmi. Omdat mine du ogri nanga sma. Asani di no manya inom kiri. Me versteer para. Nanga pisi sa udutide. Ik ben niet de voortrekker. Maar ik ben blij dat de blakkaman trouwe de doti mindri strati en dat we hun dus staan niet ruimen op. Dat na een punt. Ik heb het niet tegen wat hun dus staan, zo broeders. Maar een blakkaman mag kiezen money. Dat hun dus staan niet wel ruim a doti op. Dat a jepu ruim at kunufu op. A pasi zou dot dape usa sukwa kerbasanga watra. Dogo krima pasi baka. Do utakanga de bigisma. Utakanga de luwangu. Utakanga de growinti. Want mi let mi kantrak ba mi begi. If mi do een fout. Make mi kies mi strafu. Maar mi troi watra ti de baka nakba. Dat mi begi. Omdat mi bribi na winti. En winti is niet negatief. Maar if we rokanga takruseif amafu. Takruseif obia. Takruseif fu kromanti. Dan natuurlijk we vergelijk allemaal onder one kampu. Bibarodi. Doe nanga leti na mamaf obia. En as masai wins ogri jimmy. Motake eerlijk. Alasan was man tak negatief voor me. Wins ogri jimmy. Am god generatie gomite vrouwen heb ching. As mado ka tak me wisi. Maar zolang je karmine voor ogri. I wins dat jimmy. Am de tindu so lees komi chubaka. Isap ote au kiss me. Teme doen kilek unu. Teme doen de sam ogri sawe do. Maar zolang me waka ina reti pasi. Fu doen nga leti na mamaf obia. Heb ik niks te vrezen. Mi barodi. Mi fu kanton blawo jaini. Mi fantama fa busra maini. Mi jebri jaini fo jinta. Mi baro bla. Te wanta di baka.